stiert toen een doorspeel, maar die stiert er niet meer. Jammer hè? Jammer hè? Hier hebben we kennen toch? Hier is mijn doorsje kennen. Ja. En dat is heel spannend. Sorry, nou sorry. Dan weet je het. Goeie, en na je die een nieuwe vlog. Ik zal op een paard naar Noordburgen. Want het is ongeveer een eerling dat bij de ouders van vrienden van u het hele bedrijf en haar wenhuis tot de groente aanbaand is. Maar Joet had ze de opening van hun nieuwe gebouw. Ja, dat wie toch wel echt een heel groot drama, laat ik het zo zeggen. Er is gelukkig net één verwoenen rekken. Maar natuurlijk wel een soort leed. Nou, omdat überhaupt van die eigen al je voet opbaand worden te zien. En dus al die persoonlijke dingetjes kwijt bent. En nou ja, de angst. Dus die staat teruggekregen. Dus dat denk ik. Van die eigen flint het voort. En nou, ze bent er nou in Noord ontsnapt onder de bron. Dus dat gaat je net in de koude kleren zitten. Ik vind het echt ja, magnifiek mooi om te zien hoe deze mensen toch de trie weer oppakt haar. En er werd wat van meidje. En mijn schouders eronder mij hadden al. En dat ze dan na je hier alweer saf hier binnen, dat ze toch een trost had meidje kennen. En ja, daar ben ik grutsk op. En op zijn dag, ik ben natuurlijk heel benieuwd om even te zien. Ik ga wel eens tussen even gluurd hoe het eruit ziet. Nou ja, dat is wel prachtig. Maar ja, zie wat ze ervan maken hebben, hoe het er nou uitziet. En ik had de eer om Joen, met de band Tiffany and the Rhythm Boys, de 2 sets te spelen. Dus ja, prachtig. Ik ben heel blij dat ik dat dwang ken en mij. Want ja, je wordt van alles ontdwaan, maar ja, je kent eigenlijk maar heel weinig op zo'n gebied. En Jelk had wel geholpen mij wat dingetjes weer opbouwen en ophellen en dat soort dingen. Maar voor de rest kun je heel weinig. Dus ik ben heel blij dat ik op deze wijze toch nog iets, nou ja, een kist is maar. Dus we gaan nou eerst naar de Iependij, dat is van Midje. En de bandje ken ik maar Jelke, die zal hinnen mij het, de PA zet, mijn zaken. En ik en Hilda ben nou ook onderwijs, we gaan ook hinnen. En als ze wisten wat voor moois het van maken ha. En dan iets wat, dan breng ik Hilda thuis. Want ik ken net de hele jonge blauwe. Dan past Laurens op Hilda. En dan ging ik weer om. En dan ging ik daar dus 2 sets spelen met de band. Ja, ik had er echt heel veel nog in. Zaken mij van heel en ik blauw het is weekend. Dus ik zei mij zo mooi even naar blauw. Dat vind ik echt wel leuk. Nou, we zijn zien. Het is wel smoordruk bezig. En de auto's staan hier al. Dus ja, smoordruk. Goed teken. Zo zien er dan een plakje voor u in de herberg. Nou, we gaan een plakje voen. Zullen we de heidje niet al? Kom maar. We hebben heid op zitten. Hey, let eens even zien. Wat hast u daar? Ik wil van die vrouw krijgen. Oh, wat leuk. Oh. Shit, en ik ga een zinnebril van Nou, let eens even zien. Let eens even zien. Zeker een stekerkop. Die moet erin aan. Oh, wat leuk. Cool. Ze hebben hier een heel groot ark. En laten ze zien wat ze daar al mee kennen. Zoals nou bij zijn been ontzettend. Zie je dat nog? Cool, hè? Ja, als ik krijg al die heen werkt en dan naar boven steert, zeg maar niet. Zeg ik, kijk, heel heeg weer die. Wow, zo'n grote been van dat bier. En misschien hoe groot het beer staat, maar die al je lezen, hé. Net Leon. Daar hebben we het hout van maken, hè? Ja. Oh, je ruikt hem. maar zo maar in de boven gaat. Nee. Kom je even nou? Oh, wat is die shit? Wauw, ja, die is ver. Maar het wordt niet meer. Ja. Hoi. Al de raas, die is... Kom er eens bij zaken. Wow, die is groot. Maar dat is gewoon kritisch. Mooi, hè? Echt. Hoe maakt het Kunstig bedoel je? Hoe maakt het van de beensdag? Kunstig, hè? Ja, hoe Ja. maakt het? Ja, kunstig Kom is dat. erop. Hoe komt Als het je erop? die bak kijkt. Ja, dat is vet. Hij had zelf een bak maken. En hier stiert van alles. Wat een spul met zaken. Ja. En daar. Zo,
Oh, en wat je hem daar sugar, die oekapping. Ja, zaken let op. Die oekapping komt bij Kattenbra bij. Bij discotheek Kattenbra. Daar ga je het membel qua ontmoet. Daar ben je verliefd worden. Week. Dat wist? Had me toen gezegd. Dat kan 1000 keer zijn. Dat is een mooi verhaal. Maar die oekapping die stiert hier dus nou. Dus dat is wel leuk. En hier stiert nog een beer. Die had ek in de bron stiert. En dat is ook nog een van de weinige dingen die nog op het plak stiert van waar het stiert. En Jelke hier de eer kregen om daar iets heel moois omheen te maken. Dus dan wil ik hem toch even chillen. Het is van Kortenstiel. Nou, en er zit dus tank on elke in. Dit is hopen had. En de heren boppen alles. Een nieuw begin. Nou, hoe mooi is dat? Dus een nieuw begin. Ja, dit vind ik toch wel heel prachtig. Ik maak steeds het record nu voordat ik een beetje, dus het is wel heel bijzonder. Nou, zelfs even een bindje, hoe dit worden is. Oh, wauw. Dit is wel heel mooi. En Jelke, kun je nog even een verhaaltje vertellen? Wat is dit? Dit is het hekje komt uit het Wildcafé. Ek van Kattenbra uit. En deze baan komt ook uit het Wildcafé. Dat is toch leuk dat dat hier nou weer een mooi plakje kregen had. Je stiert toen een doorspeel, maar die zit er niet meer. Jammer hè? Jammer hè? Hier nog wel kennen toch? Hier is mijn doorsje kennen. Ja. Prachtig. En deze komt nog uit de Oud Kattenbrouwerij. Leuk. Stingen van Kattenbra. Een stier van Kattenbra. Joontje Johannes 20 tot 2021. Hier nog een mooi poster. Goh, dat zult zo snel weer foto krijgen. Ja, zit die hoesjes rails, Ja? die stemmen dan nog. Oh, ja, ja, ik zie nog welke hoek het is, ja. Nee, dat komt nou van Noordburger. Ja. Richting naar de Brik. Ja. Cool. Dus die heeft naar datum op het bord. Ja. Nou, ze hadden hier eerst nog een buffet. En dat stiert er dan een stuk op. En daarachter in de hoeken maaien we met Tiffany and the Rhythm Boys optreden. Dus dat is wel leuk. Prachtig weer. Nou, en dan tref ik zeg nog even. Leeuwen en Achelien, wat gaan we het al hier prachtig mooi maken. Ja. En ik zei kreeg van wat iedereen prut in Iert die bad. En ik weet nog precies, een Ierling ziet ik besluit om en we nemen aan een koffietafel. En we zeggen een grote reekploem en zei ze, nou, ik weet net wat het is, maar het is net best. En zo dus de radio en doe je eerst dat het bij hem is. En ja, ik ben er super emotioneel van, maar de eerste is net hoe het met hem gaat. En dat is heel spannend. Sorry, even nog maar ja. En op een gegeven moment, ja, dat jammer al je goed uit kwam binnen. Maar wat verdikken, wat ga je met prutten, bedanken en wat mooi, maar je zang er het meeste. En dat is niet direct, hè. Tank on elke niet. En ja, ik moet toch zeggen, ik ben heel trots op je. Ik vind het echt super. Dank u wel. Echt super hoe het je met oppakt. En nou, de schouders eronder en we trouw. Ja. Ja. Dat is je ook maar dat, niet één ding was drankenst, hè? Ja. Ja, en vooral omdat de zoveel hulp van iedereen, dan haast eigenlijk het gevoel of verwachtingsmeesten dat ik van die. Ja. Hey, maar we wonen ik niet over. Nee. Nee. Hè? En Nee. we zijn nog jong. Ja. Ik ken al heel lang mee. Ik ben een klein jong, dus wat had ik wel dan? Zij is Ja. dat. Ja. Ja, en dat zie je merk. Ik bedoel, het gaat met je al je goed. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja. Maar dit is wel pittig om dit even. En ik zei een iertiert, maar dan zei ze eigenlijk pas 4 maanden Nou en ja. begonnen we met opbouwen. hè? Nou, we gingen de eerste span die stien eind november, toen waren we in november. Ja, net al heel. Dus toen moest alles nog gebeuren. En meer ik echt het streven van deze datum, want wie officieel Juster? Ja. Juster precies Ja. een leerling. Ja. Zo van deze datum, dan word ik echt. Ja, ik ging hij eens. zei eigenlijk volop misschien een opleiding, maar dat had nog een datum kregen dat zei van oké, maar dan had ik een streefdatum. Is ik goed. En onder druk kun je goed presteren. Presteren. Ja. En dat is ik zo. En dan kies ik erop. Ja. En dan de kist van Rutschen. Juist. En ik bedoel, er moeten wel puntjes komen, maar we gaan eraan met Bidel en dan pakken we een bladje. De basis is al perfect. Zo. Dat is klaar. Ja, En super. dan maakt je dan al. Nou, super. Maar ik bedoel, en nu valt dan de druk van die oren. Dat Ja. is van, Ja. het is klaar. Nou, Ja, ik heb nou kun je het daar weer ondernemen. Juist, ja. Want We nou is zijn het alleen te maar doen. ontbouwen en ontdenken geweest. Ja. En ook hebben we aan weer ondernemen. Ondernemen. En wie ben ondernemer? Dus, Dat gaan we nou weer mooi doen.
Oh, was net waaien, hè? Nee, de fot. En de dag. Ja. Goed vasthouden. Ja, jongens, dat rekt je wel. Ik wist wel dat het me wil rekken, maar vooral als het hadden als een zus en ja, ik ben wel echt super grutsk op hun. Dus ja, sorry van trendjes, maar ze stien me gewoon heel nabij. Dus ik zei, haar dochter is een goede vriend van u, hun zoon ook. En wij ben je gewoon echt niet heel soort. Dus het is echt, het voelt echt als een soort van families. Dus dan rekt het je. Wij zullen even de PA-set opbouwen. Jong, en we gaan weer fleur of fit, want het is uiteindelijk feest. Is het een doosje? Ja, zwaar een zakje. Ja, mooi skeefje in het hoekje. Mooi plakje hier zo. Nou, ze hijken aan de bandtocht. Hoe mooi is dit? Hé, dat is cool. Tusjes komen echt wel. Ja, heel leuk tusjes, hè? Even kijken. Oeh. Ja. Oh nee. Oh! We gaan even door de tunnels. Nog even boksen. Grappige poppie. Hup. Zit hierop. En dan. En dan spring ik daarop. Alleen het lukte net. En Jolle probeert ondertussen hier doorheen te komen. Help me. Hier, klaar. Hoppa. Even de trein. Het vindt er wel leuk doorheen, maar het lukt dan echt. Wij zijn wat lieds uit, joh. We brengen Ildo even thuis. Die moet nog even eten. En dan gaan we Jong bij hen voor het optreden. We hadden een prachtige beetje gewoon. Ja, bijzonder om te zien hoe het alles weer opgebouwd is. Dus ja, prachtig win. Ik kan naar de wal. Nee! Oeh! Met zaken wat beter, ja? Ja. Ken je de hast van die winnen? Ja. Ja. In het begin al, hè? Nee. Klasse zaken. Nog even lekker chillen aan het Ildo. Nee! Ja toch? Ja toch? Nog even chillen met de baan. En dan, ik sla wat eten voor Ildo kleermeidje. Ik kan die eten. En dan komt Laurens hier op Ildo te posten en gaan we op naar Kattenbrouw. Nee, Noordburger. A few moments later. En dan rijden we wel weer die kant op, hè? Dan je een beetje Heen en weer. een pendelbusje. Een pendelbusje. Wat vond je van met die vastzaken? Leuk. Wat vond je het coolste? Geen memory. Nou, ik denk het sprinkers. Ja. Ik vond ik wel heel mooi wat hij pakken hier. Dat van Kattenstiel. Dat om die benen heen ziet. Ja. En men vond die man die vogel samen even uitzagen. Dat vond ik wel heel knap. Ja. Heel keustig. Die vind je echt heel goed, dus maar een houtzaag. Dat weer een hoe heet ze ding? Kettingzaag. Kettings. Ja, die vind er echt goed mee. Dat voelt mij mee. Ik wil gewoon een keuswerk. Je zei je nou direct al van... Wat zei die ook alweer? Ja, ik zit vol verwachting. Ja, Wat zei die? Wat zei die man? Dat weet ik niet meer wie. Oh. Oh, nou die man die kon heel mooi dingen, meidje. Mijn kettingzaag. Maar hier kon zelf net kettingzaag sliep. Dat zei hij. Nou, dat hoeft dan niet. Dat nog even dood. Ja. Ja. Dus dat had kan heel eens even dienen. Zo kan iedereen zijn eigen ding. Hey, die ene is daar goed en de andere is daar goed. Ja. Ja. Want We kennen het al hier hoe al dat is helemaal goed Cornelis, in. die is goed in kettingzaag sliepje. Ja. Juist. Nou, we zijn dus nu voor de tweede keer onderwijs naar Noordburgum. Altijd goed, dus ben mijn bandleden eraan zijn ek. Gaan we even een hapje eten en dan gaan we 2 setjes spelen als een beetje achtergrondsfeer muziek. Dus dat is me goed, hè, want mijn stem is net optimaal. Ik weet net wat er aan de hand is, maar die is wat skorrig. Dus, En dan is jongen wel even handig. nou, eigenlijk net. Nee. Of zaken maar dus, joh. Ja, maar stond even van mijn jongen. Kun je de versjes ook? Nee. Oh. Gelukkig hebben we 2 zangers in de band. Ik zong zelf en Jan de Boer zong dek. Wist je moest zanger? Zangeres en zanger. Dus ik had Jan al even een beetje voorbereid. Ik zei, even jongen, ik denk dat toen een paar versjes meer zongers dan mee. Want nou ja, volgende week ga ik optreden in Hoorn. En dan maakt mijn stem net heel dal kwijt. En ik denk echt dat
Nou, dat er wat hier en daar wat krijging is. Maar dat had ik wel wat. Ja, echt zo'n... Zo'n whisky stem. Zo'n whisky stem. De Jonas zit erop. Nou ja, het feestje is nog net helemaal niet, maar wie gaan naar huis met zaken met mama naar de voetbalskwallen? Ja. Als je wat vermaken? En het is al goed zien. Het is nog heel leuk. Als je wat vermaken met Sam? Koes maar met Sam wat, ja, nee. Ja. Ja, op het springkasten. Ja. We gaan een mooi presentje krijgen. Ja, en deze afval. Als je die op doen. Oeh, deze maakt het echt Oh, nou, donker. die hoeven bij nacht net op, hé. Dan zie je ook helemaal niks meer. Echt hoor. Mooi briltje. Wij gaan op naar huis. Het weer een topdag. We gaan een mooie dag hoor, jongen. Ja. Mem is nou helemaal kapot. Mijn stem die het bij de laatste nummer echt heel krakerig, of nou, daar had ik maar het laatste nummer van maken. Toen had ik Saintje Jan de Boer, leven jongen, doe maar eens de rest jongen, want het begon te bot te krijgen. En zoals ik zei, volgende week ga ik weer een optreden, dus dan moet het er wel weer wezen. Maar nou, mooi we dit doen kunnen. En ze feesten nog maar even terug. Wij gaan op naar huis en lekker koersen. Ik zou zeggen. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Er zit een blauwe teken mee. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En een nieuwe chitsvlog. Hoi hoi! Hoi hoi!